Een in Verlien waar de Strix nog presenteert hoe een geheim te houden oerietsinstantie op een militaire basis in Soesterberg. Intussen wordt de camera in het buitenland test en binnen er meerdere exemplaren verkocht. Waar, dat mogen we het weten. De camera, die in het tjuster zonder keunstlucht hier scherp filmpje kin, is een terugbraak in de opsporingsverhaal. En dan komt er ook een morele vraag. Waar verkeep je wol en waar net? Ik ga sowieso al te maken met exportbeperking. Maar dat is gewoon wat de buitenlandse zaken nu zo aanhoudt. Ze zeggen, nou, jij maakt wel onlevering en jij maakt net onlevering. Maar naast het land best wel onlevering meest, puur wetmatig. Ja, daar zit ik wel land bij best zelf net aan. Ja, wat een onheimisch gevoel bij haast misschien. Nou, ik heb wel een voorbeeld doen waar we een vraag kregen uit Thailand. En van een bepaalde groepering. Ja, en dat hebben we uiteindelijk besloten daar net om geen offerte uit te brengen. Het bedrijf komt daarmee in een orenfase. En de meesten die worden gescreend door de AIVD. En dan krijg je een soort screening. Ja, en dan weet ik alles bezonnen. Ben ze chantabel of net? En daar gaat het eigenlijk met name om. Nou, en dan krijg je een ja of een nee te ja. En haast dat zelf dan in de gaten? Ja, dat moet ik dus nou leren. Hoe lang is een screening geldig? En hoe vaak moet het opnieuw? De software van Sius, die het makkelijker maakt om binnenporno op te sporen, wordt nu in 42 landen gebruikt door de politie. Dat moeten er 60 worden. Concreet doel, Azië. Ik de pillenrobot, de machine die het controleert dat alle goede medicijn wel in poetje zitten, moet in Azië lanceerd worden. Om alle ambities weer te maken, is de komende 3 jaar verlet van 50 nieuwe meewerkers. Een verdubbeling. Sius zit nu in het gebouw van de Rabobank op een gediek en daar zit ze prima. Op in je ding nou dan. Een treinstation hier. Dan is wat makkelijker naar Schiphol. En de meesten, de meewerkers, die kunnen wat makkelijker met het openbaar vervoer komen. Maar dat is het enige wat verbeteren kan.